Staan we dan, Kai? Ik heb een hele belangrijke vraag voor jou. Mijn vraag is als volgt. Geloof jij dat het liefhebben en volgen van God het belangrijkste in jouw leven is? Dat jij vergeven bent in het offer dat Jezus bracht aan het kruis. En dat de Heilige Geest je de kracht zal geven om zijn gemeente te dienen. En je naaste lief te hebben als jezelf. Wat is daarop jouw antwoord? Ja. Mooi, prachtig. Je mag hier gaan staan. En dan doop ik je in de naam van de Vader, de Zoon en de Heilige Geest.